De Camargue is een heel oud paardenras uit het moerasgebied de Camargue in Zuid-Frankrijk. Deze kleine paarden behoren waarschijnlijk tot een van de oudste paardenrassen ter wereld. Technisch gezien zijn het ponies. Hun oorsprong is nog niet helemaal duidelijk. Ze zijn nauw verwant aan de prehistorische paarden waarvan resten in Zuid-Frankrijk gevonden zijn. Ze worden ook wel de paarden van de zee genoemd, omdat ze graag in de zee en in het water rennen. Bij de geboorte is hun vacht donkerbruin of zwart. Tegen het vierde jaar wordt hun vacht grijs tot wit. Ze leven waarschijnlijk al duizenden jaren in het moerasgebied aan de monding van de Rhône-rivier. Het zijn geharde paarden die tegen moeilijke weersomstandigheden en lang zonder voedsel kunnen. Ze lopen vrij rond in half wilde staat. De Franse gardiens, veehoeders, hoeden de paarden, houden ze in de gaten en berijden ze als ze de zwarte runderen hoeden. Het voortplanten gaat over het algemeen op een natuurlijke manier, maar wordt nauw in de gaten gehouden door onderzoekers om de raszuiverheid te bewaren.